Goedemiddag en welkom bij Joert. Vereniging De Friese Elfsteden is optimistisch over het terugkeren van de Alverstedentocht. Vanwege de zwakke plakken in het zuiden van de provincie wordt er een alternatieve route over de Vluizen maken. Voorzitter Wieling en ijsmaster Oostenbrug gaan Joert een inspectie van de route dienen. Op de Luts is het ijs nog net goed genoeg. Liek als de Slettemermar, het ijs bij Molkwaar en hier bij de Galemerdam. Hoe op in de vrijwilligershut om het werk om de banen te vaaien. Als je zo lang ik is, dan ben ik een tevreden man. Dan vind ik altijd nog steeds optimistisch. Dat we alle dagen weer een stap meidje. Nou, het is nog weer koud, het is maar loekerig. En als het vandaag weer even vriest. Het zal een race in de klok worden. Van Thomas die wordt een dip in de winter van zijn en Mandy is het taaiwaar. Honderden vrijwilligers gaan Joert in het Spierwest om de Alverstedenroute voor een grutpad sniervrij te maken. Als 80 mensen weer van de morgen naar Starum kwamen om der snier van de Alverstedenroute naar Molkwaar te vaaien. Maar succes. Rayon Haat Visser van Starum denkt nou zelfs dat zijn route hier toch hastleer is voor de tocht. Ja, wij hebben het zaakje, ja, wij zijn er dan klaar voor. Ik teken ervoor. In Bethlehem hadden ze heel oren zwargen. Het ijs luidt er prima bij, maar hoe komt het met die duizenden retreat-fans die het dorp bij een mogelijke tocht oerspielen zullen? Van de morgen binnen er nog maar een paar retreaters bij het karakteristieke brechtje van Bethlehem. Maar hoe vlug dat verrooien kan bij een Alverstedentocht blijkt wel uit deze beelden uit 1990. Meesten die het onder route wijnen hadden toen graatvol maar publiek. En dat stiet de familie Bijl mogelijk echt te wachten. Ja, dat is de ene kant. Maar de andere kant is, er zit zo vol leukste in oor. Dus ik denk dat ik me vooral denken moet aan dat het een mooi feest wordt. Ja. En als er daarna dan misschien wat met stuur gebeurt, want dat is dan meer zwaar, dat is te repareren. Het Fries Museum had fjouwer een hele ton tas gekregen van de Bank Giro Loterij. Het geld is bedoeld voor het project Kunstfactor in gearworking met Omroep Friesland. De bedoeling is om bij de opening van het nieuwe museum in 2013 een soort van idols te houden. De winnende kunstenaar mag tijdelijk exposeren in een cel van het nieuwe museum. Klompmakker en vierlap-trainer Elke Skerjon is van hem onbetiet verstaan. De 56-jarige Noord-Burgemer wie de laatste tijd slim ziek. Elke Skerjon ruchtte in 1978 de vierlapvereniging Burgem op en wie zoent die tijd nauw bij het vierlappen belutsen. Als bestuurder, sponsor, trainer en coach. Het winterwaar zorgt op het eerste plak voor een soort winterwille, maar daarnaast ik voor een soort oerlijst. Saha pech helpt Tjinsten het smoordrok met auto's die troch het koude waar net starten willen. Ik ben er een soort wetterlieringsbewijzen, liekers bij dit Ljouwte restaurant. Dat betekent ik oerroeren voor de installatiebedrijven. De brandwacht zit er met een heel oorprobleem. Een soort brandkraan binnen verstoppen onder een laag snier. Hebben we daar wel wat apparatuur voor op de auto, brandertjes en dat soort dingen om het vrij te maken. Maar eigenlijk zo het mooi werd natuurlijk dat de bargers werd ze wijnen. En ze weten wel in de regel waar die brandkraan beharden in de buurt lezen. Want wij kunnen net oren balans als ze die zo vol mogelijk snier vrij houden. En dan zeggen we naar de waarsverwachting. Komende joen en nacht is er een soort bewolking en daardoor vriest het maar 6 of zo'n graden. De wind is vrij krachtig en komt uit het noordwesten. En morgen is het bewolkt, maar zinnen. De temperatuur schommelt om de 0 of 1 graad onder 0. En nachts matige frost. Dit weer nijs in het kwad. Meer nijs is er om 6 uur in Joert. Dadelijk eerst het Alverstedencafé. Nog een noffelijke dag verder.